Ga even weg. Cooper, kom maar hier. Zit. Zit. Cooper zit. Nee. Goed zo, blijf. Kings. Cooper, blijf. Yes. Push. Lager. Kijk. Die. Kijk eens. Oké. Yes! Oh, moet je niet zo schrikken. Cooper, ga ze af. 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 Goed zo. Kings. Push. Ja, goed zo, Cooper. Stap je terug? Stap je terug? Kijk daar. Yes! Yes! Knappe meid. Knappe meid. Goed. Netjes. Goed zo. Wacht even, kan de koekjes op? Yes! Push. Nee. Kijk eens hier. Daar. Hallo. Weg met die poot. Daar. Yes! Push. Push. Die. Yes. Is het genoeg voor je meisje? Nog een keer push. Cooper, ga eens even weg. Push. Blijf. Push. En Cooper is braaf. Ja, goed zo meisje. Oh, oh, oh. Kun je erbij? Oh, wat ben je aan het doen? Ga Cooper pushen. Kom. Kom maar hier. Push. Push. Nog een keer terug. Beetje terug. En push. Yes. En push. Yes. Push hem hier. Ja. Goed zo. Push hem hier. Ja. Push hem. Yes. Nog meer. Yes. Nog een keer push. Yes. Kom maar pushen. Kom, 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 kom. Push, push, push. Push, push, push. Ja! Knappe man. Kom je nog een keer omheen. Blijf een beetje terug. Terug. Kom, terug. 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 En dan push. En push. Goed pushen. Even zo. Koppen. En push. Yes. Push. Yes. En push. Yes. En push hem. Kom pushen. Kom pushen. Push, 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 push. Push, push. Yes. Oh, knappe man. En pushen. Push, push, push. Nee, niet. Push. Push. Push, push, push. Ja! Knap hoor. Woehoe.